Rennen, Dian. Ja, ik ben toch sneller. Ik ben toch sneller. Ja, pakken. Pakken. Ja, kom eens even bij me dan. Kom eens even. Kom eens even bij me. Ja. Even krullen. Kom hier. Ga even krullen. Die is weer klaar. Zo, kijk eens. Hé. Ja, wat heb jij gedaan?